Goedemorgen allemaal en superleuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Nu pas? Ja, het is heel erg. Ja, ik had zo geen tijd in de ochtend. Ja, 12 uur jongens, is het nu? Ja, het is 12 uur. Ja, excuus. Nou ja, welkom in ieder geval op de vlog. Ja, we hebben al twee lessen weer gehad. Bij de bochel. Oh ja. en we gaan weer lekker door met de dag van vandaag. Doe een duimpje omhoog, vergeet niet te abonneren. Meid, we gaan van start. Breaking news. Vermist meisje van 11 jaar uit Soest, vermoedelijk ontvoerd door vader. En wat is het nieuws vandaag? Oh, olifanten sterven uit. Oh mijn hemel. School lockdown nu. Jongens, wij gaan even oliebollen halen. Nou, oliebollen. Ik één. Jij? Ik ook één. Eén. Dus twee. En we gaan dus bijhouden. Jullie moeten even helpen. Ja. Maar wij gaan dus bijhouden hè, hoeveel oliebollen we nou eigenlijk hebben gegeten nadat de oliebollenkraam weer weg is. Precies. Dus ja, spanning en sensatie. Hoi, hoi. Ik heb oprecht het hele jaar door een zonnebril op. Omdat het in de winter heb je ook zo'n maagdjes. Ja, en ook bijvoorbeeld met dat sneeuw. Als er sneeuw is en dat reflecteert helemaal je sneeuw. Zo fel. Ja. Super, wat is dit? Een boost. Ja, mocht je trouwens mee willen tellen met de oliebollen drama. Vanaf vlog gisteren kijken, vanaf dinsdag 1 november. Dan kan je meetellen, leuk. Oké. Het wordt er denk ik alvast. Ja. Daar is de. Oh ja, een tram komt er aan. Daar is de kraan weer. Yay. Nou, cheers. Bam. Yay. We waren in een gesprek met iemand. Heel leuk, over kerstbomen. Hi. En. Hey. Dag. En wij zaten gewoon te praten. En ze loopt gewoon midden in het gesprek weg. Ze loopt gewoon weg. wij zeggen nog snel doei en zij zegt doei terug. Maar als wij niks hadden gezegd, dan was zij weg. Jij bent een pas. Oh! Nou. Dag allemaal. Nou jongens, het is weer helemaal de chaos met allemaal drukte. Wij hebben nu weer even dansgeschiedenis en dance career guidance. Dus oké. Maar ze is er nog helemaal niet, joh. Nee. We kunnen eigenlijk hier gewoon pas om 15:15 aanschuiven en het zou prima zijn. Ja. Ach. Dag. Hallo. Goedendag. Hallo. Hoi. Hé, doe eens nog een keer. Ik wilde hierin. Nee hoor. We worden geweigerd. Heel jammer dit weer gewoon. We kunnen niet naar buiten. Nee, nou, hoe laat is het nou? Ik heb het idee dat het als 9:00 s'avonds is. Het is 5:10. Oké. Gewaagd. Die gore drijven. Die drijven. Ja, het is ook iets echt heel onsmakelijk. Yes! Wie? Oei, afval. Klaar. Klaar. Doei. Oh mijn god jongens, wat is het donker. Sorry voor een beetje een vage vlog, maar ja, we waren weer even helemaal druk. Zoals gewoonlijk, weet je, het leven gaat gewoon weer door. Maar wat is het donker, moet je kijken. Oh, daar moet je echt weer even aan wennen hoor. Mijn hemel, oh god. Ik ga nu even reizen naar mijn oma toe. En dan ga ik natuurlijk straks weer dansles geven. En ja, we zijn natuurlijk ook druk bezig voor de voorstellingen die er allemaal weer aan gaan komen, wat ik al zei. Dus ja, ook choreo's maken en heel veel buitenom de vlogs natuurlijk. Dus ja, het leven gaat door. Ik heb zelf op school ook bijna weer voorstellingen. Ik denk over een paar weekjes in ergens eind november.
En nog halverwege december, dus het is echt een drukke periode. Jongens, lesgeven. Ja, die kan niet. Ik moet even zo lesgeven in mijn broek, spijkerbroek. Wat ben je met je hoofd? Ja, ik ben zo druk in mijn hoofd, ik weet gewoon niet meer wat ik aan het doen ben. Tweede heeft geen broek meegenomen, dus hij moet hier liggen lesgeven. Ja. Ballet. Maar het kan wel. Ja, ik doe maar gewoon, gewoon met mijn handen voor. Komt helemaal goed, joh. En ja. Ik ken dit niet. Wat moeten we doen? Allemaal gewoon tijdens de les. Het is ongelooflijk. Ach, je hebt ons gebeten door een kat. Die was in studio 3. Ja, en ik haat al katten, dus ik deed echt aardig. En toen ineens... Daarom haat ik katten. Geweldig. En Esther ook heel zielig. Oh. En ze ben niet door of zo. Het was niet hard. Het was meer zo van, oh, laat me het rustig, wil je blijven? Maar ja, flikker op. Niet in mijn lees. Je kan meedansen. Ja, leuk. Hey. Was die hard van toen bijt? Ja. Hey. Nou, dit was een bijt. Maar ze mag niet naar binnen, hoor, die kat. Hey. Jawel. Jij kan niet meer maken. Hey. Ik ja. Nee, ik zeg, ik kom aanlopen, ik haat katten, zeg ik. Ja, sorry, maar ik haat ze ook. En hij heeft mij gebeten. En ik deed nog wel heel hard. Hij moet altijd naar binnen of zij. Maar dat is dat binnen. Spelen. Doei. Dag Melina. Dag. Ja. Ja, toen ging ze me bijten en toen zei ik, nou, nou ga je op. Ik hou van katten. Ja, ik ook. Ik vind, niet. Oh, ik Lina houdt alleen van de honden. Ik hou alleen van Boris. Nee. Nee, je gaat mij niet bijten. Ja, gaat jou ook bijten. Oh, je gaat helemaal eng onder mij door. Kat. Oh. Kat. Deze achternaam. Die kat, die, kijk joh, die gaat helemaal gek joh. Die springt. Jongens, ik ga bij deze de vlog afsluiten. Ja, dat was waar ook. Oh, sorry. Zo jongens, ik ben net lekker thuisgekomen. Ik had een leuk pakketje gekregen en die had ik al stiekem even geopend. Van KitKat. JC, je favoriete break is nu ook vegan. Terug van weg geweest en hier om te blijven. KitKat vegan. Geniet van onze iconische reep, maar dan op basis van rijstmelk. Oké, je vindt het in alle supermarkten. Nou... Heel leuk, kijk, dit is het. Zullen we het even testen? Een vegan KitKat. Oh my god. Een vegan KitKat. Ik ga het even recht filmen, want kan ik het ook voor Insta proberen. Ja, weet je, het zal me benieuwen. Dus we gaan even dit samen even lekker proeven. Ik krijg het er gewoon niet uit. Oh. Meid, wat zit het strak. Oh, kijk, hoe leuk. Oh lekker. Oh. Echt een top idee dit. Sorry. Oeh jongens. Oké. Ik ga lekker een vlog afsluiten. Het was trouwens vandaag World Ballet Day. Super leuk. Dus ik heb ook even met mijn groepen even een leuke foto gemaakt. En ja, ik heb verder gewoon nog een leuk filmpje op Insta gezet dat ik aan het draaien ben. Want ja, het is toch een feestdag. Waar of niet? Bedankt allemaal voor het kijken. Ik vond het weer leuk met jullie. Ik ga zo lekker slapen. Ik hoop jullie morgen weer te zien in een nieuwe vlog. Tot dan!